Hoi, ik ben Britt Evers, kom uit Aardenburg en word precies 2 maanden na de verkiezingen 18 jaar. Dat betekent dat ik nog geen stemrecht heb. Toch ben ik heel erg geïnteresseerd in zowel de landelijke als de lokale politiek. En met dit programma hoop ik je te informeren voor jouw stemkeuze. Dit is Britt en de gemeentepolitiek. Mijn naam is Britt Evers en namens RTV Geldermond sta ik vandaag bij het gemeentehuis in Oostburg en praat ik met nieuw gemeentebelanglijsttrekker Marianne Poissonnier. Dag mevrouw Poissonnier, dank u wel dat u wilde komen. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Leuk. Kunt u mij de belangrijkste standpunten van Nieuw Gemeentebelang vertellen? Nieuw Gemeentebelang is eigenlijk een partij in het midden, het gematigde midden. Dus wij zijn eigenlijk, de kusten zijn qua ver genoeg volgebouwd. Wat dat nog in de pijplijn zit mag doorontwikkeld worden. We zijn tegen toeristische verhuur in de woonwijken. Als iemand leuk onze recreatieve sector, maar die mensen die mogen inderdaad naar onze parken komen. Daar zijn ze op hun plaats. We vinden het belangrijk dat de auto nog tot aan het strand kan komen, zodat zomer en winter onze inwoner en wij zelf dus ook lekker van het strand kunnen genieten. Wat hebben we nog? Ten aanzien van de duurzame energie. Zonnepanelen op de daken, dat is van toegevoegde waarde. Maar we zijn tegen windmolens. Volgens mij meer inzetten op batterijen ontwikkelen om de energie op te slaan. Doorgaan met kijken naar kernenergie of eventueel de kernfusie heb ik gehoord. Dan heb je geen afval meer. In ieder geval innovatief bezig zijn op het gebied van energie en stoppen met de fossiele brandstoffen. Dat in ieder geval. Verder willen wij graag groeien qua inwoneraantal. We hopen dat veel mensen de mooie kanten van onze gemeente zien. En dat er dus jonge gezinnen komen waar dan ook mooie woningen voor gebouwd worden. Zodat er hier ook de voorzieningen kunnen blijven. Lager onderwijs, middelbaar onderwijs. We willen graag ons medisch centrum behouden, zodat de zorg ook goed voorzien is. En dat er handen voldoende zijn om al het werk te verzetten, zodat er automatisch allemaal bij meekomt. Wat is uw standpunt over bijvoorbeeld duurzaamheid binnen de gemeente en hoe het allemaal duurzamer en groener kan? Nou, wat ik al zei over duurzaam. Ik vind je moet goed kijken van wat levert er op. Ik heb liever dat er subsidie aan de inwoners gegeven wordt, zodat die hun huizen kunnen duurzaam maken. Dus isoleren, zodat er minder verlies van energie is. Eventueel ook zonnepanelen, zodat ze dus de energiegebruik kunnen verminderen. Op het moment is dat een hot item, want door de stijgende gasprijzen is dus de energieprijs is aangekoppeld. En mensen met, nou ja, niet alleen een smalle beurs, maar volgens mij heel veel inwoners hebben echt last van de stijgende prijs. Steek het bij de inwoners zelf, dan hebben ze er rechtstreeks voordeel van. Dus het moet op lange termijn moet wel die duurzaamheid behaald zijn. Hè? Heeft u ook een mening over het plan Vitaal Zeeuws-Vlaanderen? Het plan is heel groot en is heel complex, maar het biedt wel heel veel kansen voor onze gemeente. Het borgt dat dus de zorg hier zich verankert en blijft. Want er waren best wel risico's ten aanzien van de zorg. De zorgverzekeraar die maakt toch een terugtrekkende beweging. Kosten stijgen te veel. We hebben natuurlijk AZ Zeno. Waardevol dat die er is. Maar het is natuurlijk wel een klein beetje een concurrent van Zorgzaam. Doordat Zorgzaam zich nu hier dan opnieuw goed kan vestigen. Want hun gebouwen waren deels verouderd. En als er dan nieuw komt, gaan ze weer jaren vooruit. En daardoor hebben wij dan zorg. Maar hetzelfde geldt voor het onderwijs. Het onderwijs heeft met problemen gezeten. Teruglopend aantal, gelukkig stijgend aantal leerlingen weer. Daar zijn we heel blij mee. Maar nog altijd is wel die zorg van die kosten die er zijn. En als er een nieuw gebouw komt, dan hebben zij niet meer die hoge energiekosten. Bovendien past het bij de leermethodes die ze tegenwoordig hanteren. Meer digitaal, in groepjes projecten uitwerken. Dan sluit het daar perfect bij aan. Dus ook de onderwijs is dan geregeld. Nou, onze hoe noem je dat? Winkelcentrum zeg maar in Oostburg. Nou, die heeft ook echt wel een oppepper nodig. Nou, dat alles valt dus nu bij elkaar te brengen. Bovendien kan er dan een enorme verduurzaamheidsslag gemaakt worden. Want ook het gemeentehuis, prachtig gemeentehuis. Maar het is echt wel al een beetje verouderd. Dus qua energiebeheer is het niet wat men in deze tijd voor ogen heeft. Dus we kunnen al die slagen in ene maken, maar het is wel een gigantisch project. Lange adem is daarvoor nodig. Wilt u verder nog iets kwijt over het partijprogramma? Samen kom je verder en dat is echt belangrijk. Gewoon eerlijk en sociaal en ruimte voor elkaar. Dat vind ik echt belangrijk dat dat gebeurt in onze maatschappij en samenleving. En volgens mij heeft dat extra aandacht nodig. Laatste vraag. Hoeveel zetels denkt u te halen deze verkiezingen? Nou,
Ik zou het heel leuk vinden om er 3 te halen. Dat hebben we nu ook. Maar ja, ik besef ook dat het heel goed is dat het verkiezingen is. En dat mensen dus al wat er gebeurd is en wat ze dan horen. Goed om de 4 jaar verkiezing te hebben en de mening van de inwoners te horen. En ik hoop ook dat iedereen gaat stemmen. Dat zou heel fijn zijn.